Hallo, dit zijn de kaartjes voor de ram voor december. Nou, jullie hebben gemerkt dat mijn praktijk me hier aan stopt. Want ik ga onder een andere naam verder. En dat komt ook omdat ik een beetje stop met de engelen. En dat komt omdat ik meer mensen kan helen. Ik blijf ook tarotleggingen doen. Maar ja, het gaat gewoon allemaal een beetje veranderen. En ik blijf nog wel even deze readingen doen. Dus we gaan hier gewoon mee door. Het lichter. Keltisch kruis. Met de elfen tarotkaartjes. Gaan we gewoon kijken voor jullie, lieve rammen. De vier van bekers. Ja, dan zie je soms niet wat er je aangeboden wordt. Hè? Je ziet er iets over het hoofd. Of iemand voor lief nemen. Eigenlijk een soort van onvrede met je leven hebben. Terwijl er al wel heel veel mooie dingen je aangeboden worden. Gaan we kijken wat de blokkade is. Oké. Dat is de prins van herfst. Dat is de prins van pentagrammen. Oké. Behoedzaam maar verstandige handelingen. Nauwgezette aandacht voor details en vriendelijk voor anderen. Ja, en jij wil juist misschien wel uit de band springen, hè? Jij wil juist niet behoedzaam zijn. Dus misschien dat betrouwbare, beschermende, ridderlijke en humoristische, dat je juist blokkeert. Oké, lieve rammen, gaan we kijken wat er onbewust speelt en kijken of het bij je resoneert. Hè? Kom anders voor een persoonlijke sessie. Even kijken, plotseling verliefd worden. Oh, de prins van bekers komt nou. Nou, hebben allemaal prinsen hier. Plotseling verliefd worden, smoor verliefd zijn en een noodzaak om goed gegrond te blijven. Tijdens een bijzondere emotionele gebeurtenis. Oké, dus ja. En dus, het kan ook zijn dat er een leuk persoon die romantisch, boeiend, dramatisch en flirterig is. Maar dat kan ook op jou slaan, hè? Dus als je het niet bent en je ontmoet zo iemand, dan weet je in ieder geval wat. En wat is er nou in het... Oké. Negen van zwaarden. Oeps. Ja, je bent in het verleden wel geconfronteerd geweest met de grote angsten. En die zijn eigenlijk ongegrond. Kijk, als je... Bij zware tien en zo, dan ben je gewoon geveld van moeheid, hè? Dus je richtte op slechts mogelijke uitkomsten. En soms dingen ook wat groter maken, van een mug een olifant maken, zeg maar. Dus, maar als je dingen niet oplost, hè, door gewoon... Ja, eigenlijk gewoon positief blijven en dag voor dag leven. Want daar gaat het om. En denk erom dat ik weet dat dit bij je resoneert, hè? Oké, en dan hebben we de zeven van pentagrammen. En dat is meer van, oké, je bent misschien afgeleid, je ziet het misschien niet. Maar bewust zeggen ze, heb geduld. Maak je maar geen zorgen. Een verstandige investering van tijd of geld en neem de tijd ervoor om tot rust te komen. Want bij deze kaart is de volgende kaart dat je helemaal nou, niet meer uit je bed kan komen, zeg maar. Van moeheid en vervelende dingen. Oké. Dus neem de tijd om uit te rusten en de volgende stappen te plannen. Dat is gewoon het allerbelangrijkste. Maar geduld, hè? En ja, en dan komt er toch een ontwaken. En dat is dan met de gehangene, hè? Maar de gehangene is ook een mooi teken, want dat betekent dus, het is wel even heftig geweest, maar er komt een nieuw begin. Het
Het is een tijd van groei. Mooi hoor. Ja, ook de prinsen overal. Dus dat is ook mooi. Dat is de royalty. Nou, nog een prins. Leuk. De prins van lente. Charmant, zelfverzekerd, hartstochtelijk en rusteloos. En de prins van lente, dat is dus de prins van staven. Onmiddellijke actie, een uitdaging die je goed aan kan, een hartstochtelijke relatie. Nou, dat is leuk zeg. Ga ervoor. En deze persoon is dus dan charmant, zelfverzekerd, hartstochtelijk en rusteloos. Ja, die gaat er wel voor hè. Die andere prins, nou die staat een beetje stil hè, van de herfst. Die komt niet van zijn plek af, maar deze die gaat er echt voor. Oké. Nou, dan hebben we hier de zes van staven. En zes van staven, dan ga je eigenlijk ergens naartoe. En dat zeggen de anderen tegen jou. De invloed van anderen is, er komt een positieve verandering aan. Een welkome verlichting naar moeilijke tijden en misschien wel reizen of van standplaats veranderen. Dus ja, misschien gaat het ergens anders naartoe. Ja? Dat zeggen de anderen dan hè, tegen jou. Of dat is hun invloed. Jouw hoop of vrees. En dat is dus een hoop. Dus de acht van beker. Nee. Ja, acht van bekers. Oké. Een verlangen om een meer betekenisvol leven te hebben. Oké. Beseffen dat het tijd is om door te gaan. Ervoor kiezen om grote veranderingen in je leven door te voeren. Ja, je wil doorpakken, zeg maar. En daar zou ik je ook mee kunnen helpen. Hè? Oké. En waar gaat het nou naartoe? Nou, de negen van bekers. Nou, en dat is heel mooi. Want dat betekent vervulde wensen. Dromen die uitkomen en een magische periode in je leven. Dus ook al is er wat aan de gang in begin december. Hè, zijn er toch wat dingetjes bezig. Toch zijn er ook leuke dingen die er komen. Hè? Er komt een ontwaken en dat brengt dan ook... heel veel mooie dingen bij jullie. Nou, lieve rammen, ik wens jullie een hele mooie maand toe. Mooi uiteinde. En alle info van mijn nieuwe naam van het bedrijf staat hieronder vermeld. En er komt nog een jaar reading aan. Dus dan weten jullie dat. Dag! Veel licht en liefde.